Zoals ik hou ik het de laatste tijd heel kort. Ik heb niet veel om te zeggen. Maar against Lekki, ik moet steeds mooie plek. Trouwens, middat no de aan de die zeggen, mina waka me waka sa. Maar weet je wat ik heb opgemerkt? Ik ga mijn rustperiode even, maar ik kies een vriend dat ik sanida. Wie zat op mijn sterfbed met BD? Of ziekie BD? Wie zei operatiekamer met BD? Ik kies een ruimte, ik moet Suriname heeft een groot probleem op dit moment. En dan zal ik je vertellen wat het probleem is van Suriname. En wie dit allemaal op. Dan moet ik even snel voor jullie filmen. Kijk als je want te doen, Sunny. Ik zie daar een zeilboot. Oké, mooi. Misap van wet ik boskoppen toch? We was je mooi Sunny, maar na misschien gewoon als je boem die kiketi of als je mee wat best, dan is het. Als je mooi Sunny. En hier zie je nog goed uitzien, man. Luister. Het probleem voor Suriname is dat je nog steeds een stelletje hypocrieten hebt. En dat zijn die oude die al jaren in politiek zitten en die daar willen zitten verrotten. Die mannen zitten met wrok. Dus de mij tegen de schrijfje onderling. En omdat de mij tegen de schrijfje onderling, dan ze ons op. Waar die mannen eigenlijk de moesten bieden aan jongeren of iets wat potentiëlere mensen die misschien niet zoveel grip hebben op de bevolking, zitten ze gewoon de boel op te. En ik heb het over die oude politici. En de meeste van ze vind je in de NPS. De meeste van ze vind je in de NPS of de andere, noem maar op. Meotak de zijn gewoon van de Sunday om dat omvinden een oplossing. We leven in 2024. En toch heb je nog een paar van die jara hypocrieten. Waar wij denken iets nieuws van te maken, heb je van die jara hypocrieten. Die ons willen komen leren wat deze man heeft gedaan in het verleden. Wat deze vrouw heeft gedaan in het verleden. En dat soort dingen kieken me af van jullie. Dat soort dingen laten me afstand nemen van jullie. Ja toch? Omdat we zoeken aan oplossing. En het zijn juist deze politici die dit land hebben opgevoerd. Het zijn juist deze politici die de ruimte niet willen geven aan iets nieuws. Jullie komen steeds weer over ja, in jaren 90 heeft deze dat gedaan, in jaren 82 heeft dat. Jullie het land op. Dan willen jullie onderling, jullie zo te drinken, jullie onderling gewoon wijn zitten te drinken aan tafel en komen jullie met vingerwijzing. Het is geen tijd voor vingerwijzing. Wij zijn onze voorouders niet. We willen iets anders, we willen iets nieuws. Voor mij mogen jullie allemaal uitstijgen voor één. Hoe dit ik hoe siribi dan een wikimoro jong, we gaan chance samen. Steeds weer een god van dit, dat verleden. Ik zeg het vandaag en het komt uit mijn hart. Vooral jullie mannen in de politiek. Het is een gezicht met jullie. Wij Surinamers hebben nu tijd. We hebben honger. We willen een moeder nu. En over die speciaal te zijn de moeder die jullie vooruit schuiven. Maar hoe trasani? Hoe sap tak walamala, zei Bob Dylan. Hoe sap tak walamala? Jullie moeten geen vinger wijzen naar elkaar. Want het is dankzij jullie oude. Ja, het is dankzij jullie oude dat Suriname vandaag naar de klote gaat. En als we iets nieuws willen zoeken, dan kom je steeds met een gezeur van ja, 1980 heeft deze dat gedaan, 1990. Hoe deed ik hem? Hoe deed ik hem? Mijn fuga minatena contre, maar mijn fuga japemide. Mijn fuga voelt nog steeds een geluk in het verleden. We praten over nu. We praten over nu. Ik ben zo kwaad geweest op mijn mensen van de NDP. Ik ben zo kwaad geweest, maar ik zie geen enkel andere plek. Een thuis waar ik thuis hoor. Dus uno weer niet idee. Het wordt gewoon weer NDP. Brief me. Dat me
na de NDP'ers, dat we ruim een troep op zetten in Osso, maar uno wat bemoeid zijn zat tussen VAP en APOP, uno wat bemoeid zijn zat tussen APOP en NPS, uno wat hier een niks voelen. Wij, hier is mijn takkie, ik praat niet meer over Suriname, want bij mij om Suriname is. Maar if uno maar kan kiezen aan, jullie zijn al boven de 60, boven de 70 en toch nemen jullie in alle discussies nemen jullie die wrok mee. Steeds een geluk die heeft dat gedaan. Wat heb jij niet gedaan? Wat heb jij niet gedaan? Wat heb jij voor Suriname gedaan? Waarom zit Suriname nou in de problemen? Huh? Waarom is het zo moeilijk om een andere weg op te varen? Nooit! Omdat steeds weer een oude of een oude scrapbotten of een oude bullshit. Toko boto ecolo. Van deze heeft dat gedaan, dat heeft dat gedaan. We willen niet horen over wie wat heeft gedaan. Jullie hebben geen gedaan in voordeel van Suriname. Jullie hebben geen gedaan dat we vandaag de zoete vruchten van kunnen plukken. Jullie allemaal zijn even debiet aan, dus kom niet die heeft dat gedaan. Voor mij stemmen jullie allemaal uit. Puka, zo'n jas om meer relax berichten met ons op Facebook even. Look zei in die kondre. Geen moed veranderd. Niet is jullie denkwijze. We dit ik aan work. Ik wil jullie niet bij namen noemen uit respect. Wil ik jullie niet bij namen noemen. Maar die oude bok die de boel zitten op te we hebben al genoeg van jullie. Kosu contra Sanino, kosu contra model Kenka Kondre. Laat even los na. Steeds weer in het verleden gaan graaien. We hebben geen tijd voor het verleden. We leven in nu. We praten over nu. Steeds als er iemand wordt vooruitgeschoven, is er een probleem. Wat hebben jullie in het verleden betekend voor Su? Het is dankzij jullie allemaal dat we vandaag in deze zitten. En de ene komt vingerwijzen naar de andere. Jullie moeten stoppen daarmee. Dus vanaf nu mensen, toos je de ouro boegoe boegoe. Ik leg ze uit over deze revie. Luister niet naar ze. Hoe dit ik jong? Hij stopt aan de boel. Enigste fout dat Bouterse heeft gemaakt is dat hij jullie niet allemaal heeft opgeruimd. Daarom kunnen jullie nog dat na enigste probleem nou de ene zakkel moest de apart nou. Hij moest jullie allemaal hebben opgeruimd. Steeds komen voor de jaren 80, jaren 90, jaren 70. Wat was jouw bijdrage? Ik kom eerst keren mensen. Uno mek norma zoet fire. Uno mek norma kop brainwashen. We willen niet weten wat is gebeurd in 2023. We willen nu bijna niet meer weten wat er is gebeurd in de helft van 2024. We willen weten waar Suriname naartoe gaat. Stop dat gelul. Kassani, jong. De mij heen, mijn broeder, ja, rotje. Herinner mij, deze heeft dat gedaan. En ik heb zoveel respect voor jullie dat ik jullie niet... Mino wat teigu sansa mi wat teigu no de. Mino wat teigu sansa dat mi ake mino wat teigu no. Ik mino wat go los tapuning. Omdat mi dit op mi rust. Je stap sa mi dit op. Ja toch? Je stap sa mi dit op. Ik ben een beetje rustkomers. Als ik hier kan ik niet uitrusten. Want best domme, want mijn luku. Dat ik Koluku zijn semi-contraire. Koluku zijn de nieuwe ontwikkeling. Koluku Samogomiti. En steeds weer hetzelfde. Nogmaals, ik wil jullie niet bij namen noemen. Omdat ik respect voor jullie heb. Jullie willen dat het land verder zakt naar beneden. Kom niet over, we willen niet weten wat er is gebeurd in het verleden. We willen weten waar we naartoe gaan. En waar ik naartoe ga, dan mag je het vandaag weten. Je accepteert het of niet. Het wordt de NDP. Ayara soort wiswas manier. Voor de smaf RPS. Mi denk dat die hellings naar een atompai, naar de man dat naar die aan Poki komen. Niet kan dat veranderen. Het is verergerd. Er is nog meer haat. Er haat met tussen de Biggie Wang, tussen de Young Wang. Jullie
toekomst zit op ons te wachten. De kinderen zitten op ons te wachten. Mirike dat die de jongboy dat go in NPS ook zo Mirike NPS bote wat trafasi. Als er zo takru maniri dete. Als er zo brok. Als er zo yara wispa plaka maniri wabi jong. Stoppen ermee man, kappen ermee. Over VAP hoeven we niet te praten. Daarover hebben we niks goeds te rappen. Mensen kunnen tappen niet jong. Kon stoppen jong. We willen nieuwe politiek. Dus eigenlijk ook nieuwe politici. Maar als jij als oude politicus nog de ruimte hebt om je open te doen en om een podium te krijgen, doe het positief. Mensen meer tegen nu. Van de week ben ik in Suriname. Als het goed zit, zonde brokomunde, dan dasranang, dan fayauleti. Het wordt NDP. Mino dasranang toch? Midden buitenland, het wordt NDP. Waarom het NDP wordt? Dat je hier temidoro sanang. En dan moet sorry taki, no was mano de sakansor a tegendeel. Wie kan mij het tegendeel bewijzen dat er een andere partij is die pemisaptak uit mi kan vier thuis of mama doemisani of gewoon Marokko gooien bevolking? Geen van jullie zitten steeds te over het verleden. Wat hebben jullie gedaan in 4 jaar? Geen abop nanga VAP hoeveel hier. Brunsi bige saptak oktober de moos kopie marspuru. Baka begrotingsbehandeling. Ben je de laan, ga je de laan opgestuurd worden. Ja? Dus mino bemoei nanga se abop edu. Mino bemoei sa VAP edu. Peel dat dedek bana Jorko stem die peel. HVB power. Bep power. NDP jullie hebben mijn power. Mijn kleur in paars. En mi wango via paars. En mo horen paars. En mo tan paars. Fijne dag. Dit is geen politieke life. Maar mi wil leggen uit dat de enigste partij zijn een over het verleden is de NDP. De enigste partij waar elke Surinamer zich veilig voelt is de NDP. Ondanks de lijn met Jugu en de verkeerde schrift onderling. Meka unu, maar dat wordt binnenshuis. De NDP'ers die de boel opvolgen. Meka unu, maar dat gaat binnenshuis gebeuren. Uno trouw tot de straat tomorrow. We kibra osof in oso, we kring in seino. We biggen ruim in oso op. Fosu go biggen ruim a kondre op. Fosu wan me kwan kofu. We biggen ruim a troep op. En de maf NDP sapsuma met taki. De uma nanga maf NDP. U sapsuma met taki. We gaan jullie opruimen ook. We biggen kring oso verbeter de wereld. Begin bij jezelf mensen. Het wordt paars. Voet je uit dat je kiest indirect. Paars. Niks anders. De andere partijen, behalve de BEP, behalve de HVB, het wordt paars. De rest eet me. Mevrouw Biervliet, hier taki. Het wordt paars. De rest behalve HVB en BEP eet me. Mik bataki. We kleur paars. Neksuno wajere. Temi kasanang, dat we kiezen onderbouwen. Mik bataki. Doei.